got your number, written on the back of my head. I got your number, written on the back of my head. I got your number. Welkom bij het hoorcentrum. U wordt zo dadelijk verder geholpen. Hallo? Oh, het was een automatische stem. Ja. Hoorcentrum. Goedemiddag. Hallo? Hallo, ja. Hallo? Hallo. Goeiedag, meneer. Je spreekt met Lilian. Ja. Ik heb uw nummer gekregen van Irene, de dokter. Die zegt dat ik een hoorapparaat nodig heb. Ja. Gaat u mij daarmee kunnen verder helpen? Die kans bestaat, ja. Dat hangt er een beetje vanaf. Normaal gezien wel. En u gaat tot dan bij mij komen, zegt u. Ja, u moet naar het hoorcentrum komen, hè. Wacht, maar ik zal mijn adres doorgeven. Ja, mevrouw, maar wij komen niet aan... Want u kan niet tot hier komen. Wat zegt u? U kan niet tot hier komen. Want de ik bedoeling moet is naar dat u naar hier... het hoorcentrum komt, hè. Ik moet naar u toe komen. Ja, inderdaad. Waar woont u? Wel, dat is op de Turnhoutse baan. Wacht, want dat versta ik niet. Ja. Ik ga even mijn echtgenoot, de Ramon, doorgeven. Hè. Oké, maar dat is goed. Voor het adres. Hallo, Ja, goeiedag meneer. met Raymond. Ja, dag meneer. Ik heb al een hoorapparaat. Maar u hebt alleen, maar mevrouw nog niet, hè? Nee, Nee. maar dat van mij dat piept de hele tijd en het geluid valt soms weg. Maar dan moeten we daar ook Weet eens naar u- kijken, hè? Weet u hoe dat komt? Ik zal er eens moeten naar Hallo? kijken. Hallo, ja? Ja, ik zal daar eens moeten naar kijken dan, hè, meneer? Hallo? Hallo, meneer? Ja, dat Ja? geluid viel weg. Mijn excuus. Maar ik zal er eens moeten naar kijken dan, en naar uw apparaatje. Naar de batterijen. Nee, ik zal eens naar u moet eens tot hier komen dan. Lilian, ik versta die mens niet. Ja, Ramon, wat kan ik Waar, zeggen? hallo? Hallo, meneer? Waar moeten we juist zijn voor de batterijen? Op de Turnhoutse baan. Hallo? Hoe zegt u? De Turnhoutse baan, naast de zwerver. Naast de Zeeënvel. Nee, naast de zwerver. In Turnhout. Nee. In de baan naar Turnhout. De baan naar Turnhout. Ja, de Turnhoutse baan. De Turnhoutse baan. Ja, nummer... De Turnhoutse baan. Ja, In Dessel. in... In de Turnhoutse baan. In Ja. welke gemeente is dat? In... Ja. In de Desselse straat. Nee, de Turnhoutse baan in... In de Turnhoutse straat. Ja, Turnhoutse baan in... In Ramon. Dat is... Ja, maar dat is... Ramon, dat is toch te ver? Ja, meneer, sorry. Wij zijn zelf van Willebroek. van Dus Willebroek. dat gaat wel even duren voordat we daar zijn. Maar tot hoe laat zijn jij open, meneer? Ik tot 5 uur. Tot 9 uur. Tot 5 uur, mevrouw. Tot 7 uur. Tot 5 uur, mevrouw. Wat zeg je? Tot 5 uur, mevrouw. Tot 5 uur. Maar dat is te ver voor u, hè. Maar ik ga Ja. het telefoonnummer geven van Willebroek. Van Willebroek, meneer. Heel hard bedankt. Dan gaan we wel eens een keer naar Willebroek bellen. Hè. Dat is heel goed, Om mevrouw. te vragen. Misschien zijn die ook wel tot 7 uur open. Hè. Ja, bedankt, hè. Bedankt. Dag. Dag. Heel de hulpzaam wel, hè. Fantastisch. Oh my god. Da-da-da-da-da.